Jong, dat zei mijn vader altijd. Jong, als ik kwaad ben, stop dich dan de hengende tet. Stop je handen in je zakken. En bal daar pas je vuisten. Eeuwen geleden vonden ze bij ons achter, diep in de grond, stenen die konden branden. Een wonder, want het was als goud. Zwart goud. Ineens viel er bij ons iets te halen. De goudkoorts joeg ons met duizenden tegelijk naar beneden. De koel in, het duister in. In ruil voor een simpele belofte. Alles werd beter. Meneer Pastoor beloofde ons het paradijs pas na de dood. Maar de mijn riep, nee, dat paradijs dat komt hier, nu, in Zuid-Limburg. Dus wij, goedgelovigen, wij knikten ja en amen. En we tekenden bij het kruisje met ons eigen bloed en zweet. Want wat hebben wij gewerkt. We hakten het los, dat zwarte goud. Terwijl we kropen door smalle, benauwde gangen die, als je pech had, instortten. En er zijn wat koempels bedolven, kan ik je zeggen. Vermorzeld door machines, verbrijzeld door liftkooien of ontspoorde kolentreinen. Of ze stikten. De giftige dampen, het kolengruis. Ik weet zeker, als je mij nu open zou snijden, mijn longen zijn zo zwart als antraciet. Wij zijn zelf mijn geworden. Wat ik nu voel is dat wij bedrogen zijn. U deed alsof wij wat betekenden. U zei dat wij wat voorstelden. Maar toen het goud even verderop goedkoper bleek te zijn, liet u ons stikken. Letterlijk. Onze stoflongen. Aanstel. Ja. En die koeltorens, die schoorstenen, onze horizon, ons paradijs, dat liet u slopen. Zand erover. Nooit gebeurd. Ik heb mijn vuisten in mijn zakken. Ja, zo heb ik het geleerd. Maar weet u, misschien wordt het tijd om wat vergeten en begraven is weer naar boven te halen. En laat ons daar nu net heel erg goed in zijn. Ik wil vertellen hoe het verder is gegaan en hoe het had moeten gaan. Glück auf. Kom goed naar boven.